Theo van Kleef, we hebben je even uit de rij getrokken hier bij de opening van het café van Ed Niemann. Gezellig. Engelstalig. Ja, niet alleen Engelstalig, maar wel, er ligt wel een beetje in mijn hart. Maar ik zing ook graag Nederlandstalig hoor. Dus, en dat lukt me ook aardig. Dat gaat Want je goed. kent Ed Niemann van het Nederlandstalige lied. Ja, zeker. Leven door lol, hè. Ja, dat was een hit. En ja, ik sta vaak met Edje. Ik bedoel, het gaat hartstikke leuk. Ik kan mij goed aanpassen met mijn Engelstalig tussen Nederlandstalige artiesten allemaal. Jouw grote idolen zijn Tom Jones, Engelbert Humperdinck. Ja, kun je stellen. Ja, dat zijn een beetje de mensen waar ik vroeger altijd van genoten heb. En waar ook een beetje mijn kracht ligt. Een beetje de jaren 70 artiesten. Zo kun je het wel zien. Ja. Ik heb zelf wel een hoop eigen werk gemaakt ook. En wat best wel goed aansluit bij de mensen. En ja, ik mag niet klagen, laat ik het zo zeggen. We zijn met de studio's aan het overleggen wat we op gaan nemen. We hebben al wat aantal nummers liggen. En we gaan binnenkort opnemen. En dan hoop ik dat die begin volgend jaar dat er een nieuw album ligt.